Super! En om 9 uur hebben naar de kroeg. En om 9 uur hebben naar de kroeg. Want je doet maar rock en je krijgt toch nooit genoeg. En wat is dat? In het Stamcafé. In het Stamcafé. In het Stamcafé. In het Stamcafé. Nou je doet maar rock, ja je doet heel lekker mee. En een uur of wat later ben me lekker zot. En een uur of wat later ben me lekker zot. Ja je stikt op je bas, ja je voelt het op je hart. En wat is dat? In het Stamcafé. In het Stamcafé. In het Stamcafé. In het Stamcafé. Ja je doet me af, ja je doet heel lekker mee. En een half uur later moet dus naar huis. En een half uur later moet dus naar huis. Maar jij geen zin, ja je bent nog lang niet dus. Oh nee. In het Stamcafé. In het Stamcafé. In het Stamcafé. In het Stamcafé. Ja je doet maar aan, ja je doet heel lekker mee. Dus het bierenman wordt nog eens aangezet. En het is 4 uur 's nachts, ja het is nog steeds dolle pret. Wie is dat dan? In het Stamcafé. In het Stamcafé. In het Stamcafé. In het Stamcafé. Ja je doet maar af, ja je doet heel lekker mee. In het Stamcafé. In het Stamcafé. In het Stamcafé.